vasthouden. Oké, Daan. Yes. Waar zijn we naartoe onderweg? Wij zijn onderweg naar Calais. We zijn er bijna, nog 10 kilometer ongeveer. We hebben vorige week een interview, voor 2 weken geleden inmiddels al, een interview gehad met Henk Wildschut. Een fotograaf die al sinds 2001 is betrokken bij Calais. En die heeft ons een heel ander beeld laten zien dan de foto's die wij in de media zien van Calais. Nou is hij is een fotograaf, individuele documentaire fotograaf die uit zichzelf opereert, een expositie had in het Foam in Amsterdam. En wij zijn na de interessante gesprekken die wij hebben gehad en de beelden die wij met hem hebben geschoten, heel benieuwd hoe het zelf is om naar Calais te gaan. Omdat we nu hele tegenstrijdige berichten hebben gehoord. Met de beelden die we in de media zien en de berichten die we van hem krijgen en het verhaal wat hij vertelt. En hij vertelde ons dat we iets moeten opletten om een iets kritischere blik naar nieuws moeten, of richting het nieuws moeten hebben. En niet alles maar wat gepresenteerd wordt voor waar aannemen. Dus wij zijn heel benieuwd hoe het is om met eigen ogen te zien hoe het in Calais is. En om iets verder te kunnen kijken dan ons neus lang is. Dus de basis waarom dit werk eigenlijk ontstaan is ook als tegenbeweging tegen de media. Omdat je ziet in de media eigenlijk altijd hetzelfde. En dat is niet zozeer omdat ik daar gewoon een heel duidelijke stelling over heb, maar het is meer van mijn behoefte om iets anders te vertellen. Dus ik ben dus even een soort van dwars inborst en ik denk van oké, wat zij vertellen, dat ga ik even anders doen. En, ik vraag altijd. Dus als ik iets zie, dan denk ik, klopt dat? Weet je wel? En dan is in eerste instantie, nee, dat klopt niet. En dan ga ik kijken waarom dan niet. Weet je wel? Dus ik neem eigenlijk nooit zomaar wat aan. Dit kamp, die tentoonstelling die je nu ziet, die lijkt eigenlijk wel alsof ik dat kamp een beetje idealiseer. Weet je wel? Je ziet geen ellende, je ziet geen huilende mensen, je ziet bijna geen politie. En er was heel veel politiegeweld, er is heel veel ellende en er zijn verkrachtingen en weet ik veel wat allemaal. Weet je? Er is gewoon, er is shit. Alleen, dat is gewoon eigenlijk wat iedereen altijd verwacht. Dus dan wil ik een tegenwicht bieden. Dus heb ik me alleen maar gefocust op een heel bepaalde groep. En dat zijn de ondernemers, de mensen die spirit hebben. No, we're Dutch. We're Dutch, from the Netherlands. Holland. Where? Rotterdam. Yeah, close to Rotterdam. I was in Rotterdam twice for the marathon. You ran it? Yeah. It's a nice one. Some family of mine ran it as well. My name is Mohammed Ghannam. I'm Syrian living in Paris, working with Doctors Without Borders, Médecins Sans Frontières, at the communication section, and I'm doing frequent visits to Calais camp, Greece, Grand Sand camp, to cover the story there and get people's stories, testimonies, and everything. Give update to the colleagues what's going on here. And when you take footage, what are you looking for? Personal stories, just for what are the reasons that make people put themselves in danger through those unsafe and dangerous journeys to arrive here, and sometimes even here isn't the final destination, so they just the suffering continue. So I just looking for people to tell their stories, so the other people can know what's the real thing, not in a way like we see in the media when it's like a politicalized in a way. Yeah. Like if I like refugees, so I show them in a way like they are nice and everything is pink and like amazing, and I don't like them, so I use any news or any event that involved the refugees against them and put them in a bad like a place. For example, in a way, last 2 weeks ago there is a fight here. Yeah. And a big fire. So a lot of media who are against refugees, they use that and use that against them to push to pressure and push more in a way against their interest, to tell that they are criminals and they don't deserve any kind of protection. They should go back home and something like that. May you take my interview.
to put into television, and we see we come for war here in Afghanistan. We come for no for money and no coming for this situation. You asked another question. I gave it to Maybe you can answer my question. How do you feel when That's a bill. and when a photographer is just taking photos of you? Yeah, he told me that I'm feeling natural because you request me that I take the interview of you, so that's why I accept your question. Dus wat zie je in de krant over het algemeen? Dramafoto's. Dus na aardbeving staat iedereen met zijn handen aan het dragen, weet je, maar geen positiviteit. Maar dat was eigenlijk het eerste wat mij opviel. Dat mensen gewoon heel positief waren. Van oké, dit is gebeurd en we gaan verder met het leven. En als er zoiets gebeurt, zit je niet de hele dag bij de pakken neer. Je gaat niet de hele dag gewoon met je handen in je haar zitten. Nee, je denkt van ik moet verder. Weet je wel? Zo zit het niet in elkaar. What it is in general, the Realistic. realistic, and also show the positive side of it. Yeah. For example, to show people here among those refugees want to learn English, want to learn French, Yeah. want to during he's here, I don't know, doing something good for himself. Yeah. Some refugees, because they are doctors or nurses, they're trying Yeah. to help, you know, giving medical care for other asylum seekers. So this is good. This is focusing on the positive, not on the negative. Not to come here and spread news about, they fight like animals, they do this and this. No. I wanna show what's positive in this real image. Because we think that This jungle, anytime is a journalist is coming too much, in jungle coming more problem. The police is not happy, the French police is not happy, nobody, they know the French government is not happy to coming journalists here. And anytime journalists is coming too much here, in jungle more coming problem and more war, more. Before is go 1-2 weeks ago there is big problem with black people and Afghani people in Pakistan all together. This big war is there in this jungle. We is finished this Khema and so many person is maybe I don't know 3 person is die. Kijk, ik heb het meegemaakt dat je daar rondloopt en toen waren de rellen geweest. De dag ervoor gingen ze ontruimen, dus toen kwamen de rellen. En dat is natuurlijk smullen voor fotografen, want het verkoopt, weet je wel. Dus de verdachte naast je overal zag je rellen en politie. En de dag daarna, toen kwam ik kijken en toen was het heel koud, het regende en iedereen was binnen, weet je wel. Dus er waren geen rellen. Maar er waren heel veel journalisten en heel veel fotografen die ready to go met helmen op en kogelvrij vesten aan en die waren er helemaal klaar voor. En die filmden gewoon kapot. Die zaten elkaar een beetje te fotograferen en zo. En tegen mij te klagen van, het is saai en het gebeurt helemaal niks. Ik hoop dat er nog wat gebeurt straks. En even later zag ik die jongen die dat tegen mij zei, die zag ik zo'n kickforce perspectief. Was die een brandende band aan het fotograferen. En toen stond er even later op Twitter van immigrants put their own campfire, weet je wel. Zo. En dat was hij. Die foto herkende ik. En het was gewoon bullshit, weet je wel. Die jongens die hadden gewoon lol en die gingen een autobrand in de fik steken. Dus zo wordt nieuws gemaakt. You know, there is a picture was from maybe World War II that shows someone is injured, so another guy would try to help, but he hanging his gun on his shoulder. Yeah. It's famous picture. Yeah. So if you took part of this picture, it's framed 3 times, right? Yeah, I know. yeah. So you know this picture, yeah. So this picture you can put it in the interview later if you want that. Nice. So this picture, if you see half of it or a third of it, Yeah. you're gonna see someone pointing a gun for an injured guy. Yeah. But if you see the full picture, you're trying to help him, but he has a gun, so he's a soldier. So you know something like this happen here. Yeah. When you talk and if you took part of the truth or full of the truth. So that's. Calais komt altijd op een bepaalde manier in beeld, wat ik je net ook vertelde. En op het moment dat je daar een tegenrichting biedt, dan roept het daar heel snel een discussie op van wat is de waarheid. En wat je net ook al zei, mijn verhaal is mijn verhaal. En een krant die zegt dat is de waarheid. Maar daar geloof ik dus sowieso niet in. Het is altijd één verhaal.
Kijk, goede fotojournalisten en journalisten die hebben bepaalde waarden waar ze aan moeten houden. Ze mogen niet manipuleren en dat soort dingen. Maar ik vind eigenlijk heb ik meer dat ze een verantwoordelijkheid hebben om ook een ander beeld te laten zien. Zodat ze voorbij gaan aan het cliché. Dat ze proberen gewoon de kijker niet alleen te bedienen van wat zij direct verwachten, maar ook de andere kant van het verhaal. En dat zou ik eigenlijk veel meer willen zien. Maar media wil graag een rond verhaal. Weet je, dus je begint ergens, je eindigt ergens, klaar, een envelop ermee in de kast, om er niet meer naar te kijken. En dat is wat tot nu toe eigenlijk was gebeurd. Gewoon, ik sprak met Frank Schalmeijer, fotoredacteur van de Volkskrant, en die zei er is geen beeld meer te krijgen bij de persbureaus van Calais. En puur omdat elke journalist weet, dit verhaal verkoopt niet meer. Dus kijk, mensen zoals ik, die gaan er nog wel heen. Ik ben gestoord. Ja, nee, maar want ik verdien toch geen geld, weet je wel, en ik ben niet commercieel en daarom ga ik daar nog steeds heen. Maar je moet je goed realiseren dat nieuws maken ook een baan is voor heel veel mensen, weet je wel. En dat wij met z'n allen dus daar gewoon in meezitten. Dus het enige is wat ik vind dat kijkers moeten leren, is kritisch kijken.